Even na 12 uur, na een geneutraliseerde start, gingen ze op weg voor de 180 kilometer over de bekende Limburgse heuvels. Het begin van de wedstrijd was vooral de Limburgse ploeg, Parkhotel Valkenburg Continental Team, heel actief. Ja, we hebben een hele goede ploeg denk ik vandaag met een paar kanshebbers, dus ik denk, ja, ik heb er zin in. Er zijn een paar punten waar een groepje kans heeft om weg te rijden en dat gaat gewoon sowieso gebeuren. Dus het is gewoon zaak dat sowieso iemand van ons erbij zit en het liefst ben ik dat zelf natuurlijk. En zo waren de Limburgers actief, niet alleen op de fiets, maar ook met de vele processies. Die waren gelukkig op tijd gelopen, zodat de wielrenners weer over de wegen konden rijden. Zoals ook de Nieuw-Zeelander in de Limburgse ploeg van Parkhotel, James Judd. En dan een valpartij van iemand die van heel ver komt. Kamera Hakuzimana uit Rwanda rijdt in de combinatieploeg Amerika-Rwanda en is tegen die vluchtheuvel aangebotst. Ja, die kennen ze natuurlijk niet in Rwanda. Geen slechte coureur overigens. Won het jongere klassement dit jaar in de ronde van Kameroen. En dan kom je van zo ver en dan lig je hier op het Limburgse asfalt. Hij kon niet meer terugkeren in het peloton. Het peloton bleef gestaag doorrijden. En er waren nog niet echt ontsnappingen. Wel een lekke band voor Rick van Breda, maar hij kan wel terugkeren in het peloton. De beklimming van de Gulpenerberg. Altijd lastig. En ineens hebben we een kopgroep van 4 man die het hazenpad hebben gekozen. Van de ploeg van Parkhotel Valkenburg, James Judd. En dan hebben we nog 2 Rabobank renners daarbij. 35 seconden is de voorsprong voor de Rabobank-rijders Sam van Omen, Antoine Tolhoek en er zit een Amerikaan bij. Nielsen Paules. Dat zijn de mannen die voorop rijden. Ze krijgen om en rond de 1,5 minuut voorsprong en dan komt de reactie vanuit het peloton. Men gaat deze groep gebruiken als springplank om naartoe te rijden. Nog even bevoorrading voor de Amerikaan op de Snijdersberg in Geulen. En dan zitten we al op de plaatselijke omlopen die in en rondom Beek worden gereden. De eerste die aansluit is Daan Meijers op de weg langs het kanaal richting Elslo, richting de Maasberg. En even later sluit ook een omvangrijk aantal wielrenners bij en hebben een kopgroep van 10 man wat de finale gaat rijden. En in die groep een aantal sterke ploegen, onder andere de sterke ploeg van team Jo Piels. Met het nummer 45 zien we Steven van Luik. En 3 man zijn weg. Onder andere ook Jochem Hoekstra zit daarbij. Wordt goed samengewerkt met de voorsprong, wordt nooit echt groot. Nooit boven de halve minuut. Dus men kan omkijken, men ziet de achtervolger steeds. Maar uiteindelijk in het centrum van Beek is de marge groot genoeg. Er blijven maar 2 man over. 2 man van dezelfde ploeg, van het team Jo Piels. De sprint wordt aangezet door Jochem Hoekstra. Eerder deze maand winnaar van de Omloop der Kempen. En hij wint ook de Ronde van Limburg. Deze 22-jarige coureur. Yes! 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 Deze wou ik. Jochem, hoe vies je dat? Yes! Ah, dit is zo mooi, deze wou ik zo graag. Hier heb ik zo fucking hard voor gewerkt om eigenlijk die klassieker ook gewoon te domineren. Nu is het nummer 2 in 2 weken. Die Ronde van Limburg, die wou ik gewoon zo graag winnen, omdat ik wou gewoon laten zien dat ik ook in de heuvels kon. Zoveel pech had hier. In een andere omloop voelde ik me verreweg de sterkste. En dan rijd ik 2 keer lek. En nu vandaag gewoon nummer 2 in de Ronde van Limburg. Dit is zo mooi.